Goedemiddag allegear en welkom weerom bij alweer de vierde uitsturing van Doch het voor Dwarp. Wij beginnen het vanzelfs weer met de reacties op de vraag van de dag van Juster. Er binnen flink wat insturingen kwam en daar een liedse greep uit, want de vraag wie je Juster, wat is voor jou de kern van leefburens? Nou, daar is wel aardig op reageren. Onder andere, leefburens is goed als de inwoners respect voor elkaar hebben en elkaar helpen willen. Leefburens, was dat voor nu verwut? Doch maar gewoon, dan komen wij een heel eind met elkaar. En als laatste wil ik met hem delen, de leefburens van Koudem had te krijgen met de winkels en zo. Dat je alles in eigen dorp krijgen kunnen. Als de winkels verdwijnen, dan verdwijnt ook de leefburens. Als Koudem in eigen plak haar een spul keepje, dan blijven de winkels en de leefburens zoals het nou is. En dat is gewoon goed. Dank voor deze reacties. En wil jou nog wat mooi aan, dan kan dat nog heel tijd. Je kunt een mailtje sturen naar Doch het voor Dwarp, maar dan in het kwad, dfdd@koudem.nl. Dan gaan we nou naar de kok van de dag. Ja, en dat is Jort Gelke Broersma van de Galamadam uit Koudem. Goedemiddag wel, Gelke. Goedemiddag. Kun je er misschien wat over vertellen over de Galamadam? Ja, nou wij zijn dus van de Galamadam. Daar zitten we heel mooi aan het wetter. We hebben een heel mooi restaurant, een mooie wintertuin voor bruiloften, partijen, vergaderingen. Je kan heerlijk eten bij ons in het restaurant of op het terras, maar een beetje mooi weer. En het gaat natuurlijk om het eten. Ja, we hebben een hele beste keuken natuurlijk, een hele goede kok. En een hele aardige bediening, vriendelijke bediening, netjes bediening. En ja, het is een super plek. De meesten kunnen altijd langskomen. Ja, ik ben er. Hartstikke mooi. En Jort, de vierde gang? Ja, Jort krijgt het hoofdgerecht. Ik heb een stukje snoekbeers hier uit de Morra, voor de Galamadam. We hebben natuurlijk koude met bensjes erbij en we hebben een salade van zoetzure komkommer. Dat lijkt mij prima. Ja. Ik wens jullie zo succes. Ja. Dan gaan wij verder met het thema van Jort. Het thema is Jort een gastvrij wendwarp. Want de Koudemers vinden dat haar een dwarp vooral verder uitgroeien moet tot gastvrij wendwarp. Maar hoe doe je dat, gastvrij wezen? Wat is daarvoor nodig? En wat voor karma je daarin? Daarover praten wij Jort en dat is het thema van deze uitsturing. Maar nou eerst naar de dagfilm. Deze simmer begint de werkgroep Historisch Koudem maar rondlerings terug het dorp. We laten nu al een paar bijzondere gebouwen uit de route voorbij komen. Huizen Klein Beukenswijk is bouwd omtrent 1884 hinnen. Mevrouw Rochefort wie de eerste bewenster. Terug de Koudemers was ze ook wel vrouw Rossefors neemt. Later wie het de wenning mooi kantoor van een verskaat om notarissen. Om in 2002 had Veats Glastra Verloon hier zijn praktijk gehad. Dit huis wie de eerste christelijke squalle van Koudem. We hadden dan over het jaar 1857. Op 19 februari van dat jaar weer een publieke verkeping. Het huis werd verkocht voor zo'n 152 gonen. Een van de kamers werd verbouwd als squallokaal en de andere ten masterswedding. Op 27 september 1858 ging de squalle even. De kunstroute bestaat nog zo'n 9 jaar. Het andere hier dan hebben we het tweede lustrum. En het is heel iets begonnen bij Herma, Bovenkerk. En het is uitgegroeid tot een behoorlijke route hier in Koudem. En de mensen van het beeldhuiscentrum meidje de beelden. Nu hebben we de squallen erbij belutsen. En om ervoor te zorgen dat de band de beelden ik net vernielen. Als de band erbij beloekst, dan wordt het een geheel. En dan dragen band ik zwaar voor de beelden. Ik heb een stageopdracht gekregen bij het beeldhouwcentrum. En dat moest ik helemaal uitwerken. Mocht ik zelf kiezen wat ik ging doen. Of ik schilderijen ging maken, graffiti spuiten, beeldhouwen of beeldhouwen met iets anders. Dan heb ik gekozen voor beeldhouwen met jeugd. Die groep die ligt mij gewoon het meest of het best. En ja, ik hou gewoon van die kinderen, van die kleine kinderen. Die luisteren goed, die doen hun best, blijven spelen en doen leuk mee. En dan is dit het resultaat geworden van de kinderen. Ik heb het thema liefde gekozen en heb ik een groot hart, zeg maar, met een klein hartje er tegenaan gemaakt. En dan mooi bijgewerkt. We hebben 3 woensdagen
hebben we hier aan gewerkt. En in de eerste keer mochten we de steen uitkiezen, moesten we de vorm al een beetje bepalen en het gaan veilen. De tweede keer het helemaal afmaken, dan ook al een stukje schuren. En op het laatste moesten we het helemaal glad schuren. Nou, mijn thema heb je eigenlijk een beetje gewoon wat beeldhouden, een beetje kunstmaatje. En ja, maar wat stelt het voor? Nou, dit is een soort van treppen. En dan kun je er een soort van waterval doorheen. En er zit er ook een gat helemaal in. Heeft dat een speciale betekenis? Ja, als je in de vissen komt en dan kan je naar de vissenplantjes zien. Oh, dus daar heeft ze hem al voorbedacht gedaan te maken? Ja. Ik is. Tjerkje. En teken. Je winnen weer. Hartstikke mooi. De reden pet teken. Hij is een nice sponsor. Ja, ik heb een nice sponsor gevonden. En die mensen zeiden die blauwe pet met jou. Ik zei, branden maar in, maar reden. Nou, dan moet je een beetje hetzelfde spontaan ombieden, of niet dan? Hartstikke mooi. Dat, Ja, op meer drukken, hè, dus dat is het dan. dat krijg je natuurlijk. Heel, als het op televisie kost, dan heeft het ook een ding weer. Ja, dat levert het op. En Tjerkje, dat heeft het natuurlijk. Dus dat kies je verder, joh. Tuurlijk, dat is best. Snel toetrie. Ja, juist. En die tactiek teken, want er zal wat gebeuren met het natuurlijk. Ja, er zou wat gebeuren met het natuurlijk. Maar ik heb van de week eerst even de Bultenijs encyclopedie erop spitten, dus ik weet al wat meer. Maar ik wil ook nog even wat zwitten zien in de strijd. Wat nou? Nou, komt er wat, dames en heren. Wat? Hier, hij heeft er grote biel bij hem. Ja, wat toch stond ik van dit weer ook in, je bent nou helemaal gek. Maar ik wil niks zien, joh. Dat ding is zo krom als een diek, jong. Op het doorstap nou, joh. Wat jong, dat is het de boog in, jong. Oh, dan wil ik het wel overwerken, maar ik die stek bij anderhalf, dus dat ik er een kram in krijg. Maar niks. ik zou die gewoon aan. Ja, nou vooruit. Ik zou zeggen, pak de toeters, de hamers. Dan beginnen we met vraag 1. Ja, mooi, we beginnen. De stichting Vendi Tivoli organiseert 1 keer in het jaar een evenement in Koudem. Het doel daarvan is om de streekproducten te promoten. In gearwerking met een merk van streekproducten en de simmermerken is het theater op het Diek en werd er jongens een groot muziekspektakel organiseren. Hoe heet dit evenement dat van het hier op 24 juli houden wordt? Is dat A. Night of the Bienties, B. Bientie Day of C. Het Dobbenfestival? Zesde steken. Van mij is B. En dat is? Ja, ben ik dat nog eens? Dat kan je het ook wel oplezen. Ik dacht, dat wist het zo goed. Hey, Bientie Day. Klasse. Dan maar slaan. Ging ik goed? Ik hoop wel raak, ja. Juist, dat ben we dus slagen. We gaan verder met vraag 2. Dit hier heb ik weer een soort mensen een bezoek gebracht aan het beeldhouwcentrum en de galerijen in Koudem. Liekers orenjaren wie er weer een alternatief beeld opsteld die je bij de kuiertocht door Koudem zien kunnen. In de vorm van een prijsvraag worden alle bezoekers vragen om een naam van dit beeld te bedenken. Hoe heet deze route door Koudem? Is het A, de galerijenroute, B, de beeldenroute of C, de kunstroute? Ja, moeilijke vragen, maar... Ik ben het zo kunstenaar, dus... Tjerkje, Donnengok. B. B, de beeldenroute. Ja? Dat is hartstikke fout. De steken, dan moet je slaan. Nee, dat is nog goed. Nee. Dat is hartstikke Mooi fout. hem hebben. Dat is hem Mooi hebben. hem hebben. Nou, als je- Die is wel goed. Hij is het vaker in. Ja, nou ja, een beetje. Hè. Het shirt was nou, anders lijkt me op mijn vingers. Dus ik ga aan het oefenen geweest, ja. Prima. Vraag draaien. Koudem is een gastvrij dorp in een wetrijke omjouwing met een soort cultuur. Er binnen verschillende unieke accommodaties dat toeristen s'nachts uit van huizen kennen. Zo is er een 4-sterren camping, een boerencamping, een hotel aan het water, een bed en brachtje met kunst en een pension. Maar wat wie er voor hen in dat pension? Is dat A, een café, B, een brandweerkazerne of C, een politiebureau? Ja, wat zou dat nou zijn? Wat zou dat wezen tegen? Nou, dit duurt wel lang, dames en heren. Van mij weer een politiebureau. Dat is heel juist. Ik ga dezelfde gevangenis zitten, dus... Ja, dan sta ik het wel weten. precies. Dat was slaan. Ja, nou, als ik die maar mee heb je aan. Dat mag ik. Ja, dat moet ik gelijk op aarde, niet dan. Nou, alsjeblieft. Nou, zeg ik even meer, hè, voor de zekerheid. Dit zit op, ik denk, een 9,2.
En deze op een goede song. Dus teken gefeliciteerd. Ja, hartstikke mooi. We hebben het al een keer gewonnen. Dus ik zou zeggen, kom gewoon al naar de grande finale. Want dan binnen alle 4 deelnemers zijn al een keer gewonnen. En dan zullen we zien wie er wint. Wij gaan nou verder met het talent van de dag. Het talent van de dag is Liesbeth Munnigsma. 19 jaar. En een bijzonder talent. Want zij had meegedaan aan het programma K-route. Daarin waard zij volgen om iets heel speciaals. Namelijk aan haar examenconcert. Zij stier in de spotlights omdat zij dit examenconcert die en dit heel speciaal weer. Wij stellen haar eens even wat vragen. Wat voor opleiding had zij die het? Liesbeth, welkom. Hartstikke mooi dat je er bent. Kan je u eens wat meer vertellen hoe dat concert vandaag? Het wie is het eindexamenconcert wat ik dient heb van mijn opleiding van D-Drive, artiest muziek. En dit concert heb ik jong in Christellik en het thema daarvan wie van platteland naar stad. En ik heb daar de muziek ik passen, dus ik ben begonnen met mijn eigen singer-songwriter festkes. En langzaam werd dat steeds elektronischer en uiteindelijk ben ik eindigen met live trance muziek. Dat klinkt geweldig. En dan zult je een nummer van u spelen? Ja, ik zal het eerste nummer van dit concert. Ik speel je Home, jit het. En het gaat door alle plakken werk ik me thuis veel. Heel soort succes daarmee. En jou haar vers een groot applaus. Long time ago, I found a place, yes, a place for my own. With people I love and who take care of me, yes, that is the place where I feel free. But what is home? What is home if you feel it in your heart? What is home? What is home and how do you keep it in your heart? Not long ago, looked into eyes, made me fall in love. My heart was flying blind, but I knew it right away. No doubt in my mind that he was the one. Made a home just for me in his lovable heart. Ooh. But what is home? What is home if you feel it in your heart? What is home? What is home and how do you keep it in your heart? What is home? What is home if you feel it in your heart? What is home? What is home and how do you keep it in your heart? Keep it in your heart. Bedankt. Wij gaan verder met de column van Jood en die is Jood's Krunentro Lutsen de Vries. En succes Lutsen. Jij stond aan de randen van het dorp, bij de mar, een speultje met lapke groen. Je wend een oud boer en zijn zoon. Men wie uit nooit mijn kickboxer. De huid wie wat op hemzelf, hij verbouwde bjentjes op een stuk tuin achter de boerderij. Er stond een meterzeegek omheen, maar de drie in de tekst, 10,1. Zijn zoon, een mensenmens, hier aan de voorkant een trendy terras maken met loungebanken en zo'n moderne buitenkeuken. Ze hier er elk op een eigen wijze een prachtig plakje. Huid kon dagen alleen nog op het bankje onder de BMC in de tuin zitten. Sjen,
naar hoe de bjentjes groeien of staren over het spiegelende water van de mar. Bij de zoon wie wel eens wat onrin van meesken. Eerst kwam nou en dan alleen nog wat maten langs. Sims groeide het uit tot een machtige groep feestende meesken met een soort vage kennissen, luide muziek en alle verlokkingen die je maar bedenken kennen. Hij genuurde wel eens over het hek en zocht dan naar het zien van deze tafereelen, schotholjend zijn bankje weer op. Gastvrij. Gastvrij ben we in Koudem. Tenminste, dat denken wij wel. Wij worden met wat gastvrije gasten aan de tafel. Romke de Jong, eigenaar van de Kuilat in Koudem. En Bouwkikker Peterson, en die houdt hem tegen bezig met de website koudem.nl. Klopt. En we proberen alle op uw algemeen gastvrij te wijzen. Maar Romke, daar heeft de meeste gasten van Koudem. Maar ben wij wel gastvrij in Koudem? Ja, ik denk het wel. Ik denk wel dat we gastvrij alleen gegeven was klachten van meesten die zitten daar van ja, de meesten zijn weer in de winkel, we met lang wachten. Ik denk wel dat we gastvrij zijn, de meesten dat ik ervaren. Als wij in uw enquête sturen, wij meten dat alle mensen die het vertrekken dus krijgen automatisch een mailtje en een enquête erin en dat mogen ze even niet vullen. En als je goed zou beoordelen, dan is dat vrij goed, dat is dan personeel van uzelf, maar ik heb nooit opmerkingen over de omgeving. Oké, en wat kan Koudem onder de gastvrijheid wel? Nou, Koudem kan in ieder geval, ik wil zeggen van, daar komen mooie cijfers uit, het kan altijd beter. En ik denk dat we bewust zijn moeten van dat die toerist gewoon belangrijk is voor Koudem, dat die een soort centen brengen. En dat wij in die houding gewoon goed binnen naar die mensen, dat we gastvrij binnen, dat we ze groeten. Maar dat vind ik normaal voor iedereen. Maar dat we gewoon vriendelijk binnen. Dat ze god, die koude mensen, dat zijn ontzettend leuke mensen. Daar willen we graag weer in een vakantie. Nou, deze mensen kunnen elke gastvrij dan ritjes zetten. Ja, dat, inderdaad. Dat hartstikke leuk. Precies, zo luid je alle keer. Ja, dat helemaal goed. Nee, fantastisch. Nee, maar ik denk dat gewoon een positieve houding naar de mensen daar. En mevrouw het groeten. En als dat kan, hun omspreken in de taal is natuurlijk helemaal fantastisch. Okay. Ah, dat is wel eens even lastig. Ja, maar dan Koudem.nl, uw stuurste werkgroep, gastvrijheid. Wat doe je daarom? Gastvrijheid. Wat wij natuurlijk ook inderdaad op Koudem.nl is natuurlijk een positief, maar ik een realistisch beeld inderdaad te scheppen van Koudem. Wat het te beleven is, we bezig zijn hoe de bevolking inderdaad, de gemeenschap inderdaad, ik stier het inderdaad in het organiseren van leuke dingen. Voor jullie hebben we bijvoorbeeld iets prachtigs. Ik voor de gasten van Koudem inderdaad proberen een weekfeest te organiseren. En dan proberen we bekendheid om te gaan. Op de website. Dus er zit een agenda op, waar ook de merken dagen binnen. Dus we proberen inderdaad zo volle mogelijk te leren. En dat ik nou Engels ben, kan ik het dan niet lezen? Nee, dat kun je nog net lezen. Nee, dat is inderdaad een punt. Dat is gelijk om. Ja, bij Google Translate ik nou, hè? Ja, nee, dat klopt inderdaad. Nee, dat is nog een punt. Daar ben we mee bezig. Engels, Duits. En natuurlijk inderdaad hadden we nog wel in dat ik nog even in het Fries om gastvrij te werden. Maar die gastvrijheid zult voor je nog veel meer de gast informeren over wat je in Koudem moet doen, zoals je vrienden kennen. Ja, wat is Koudem, wat is te krijgen? Inderdaad, tot een slierplaak op een camping vinden willen, of ze willen een fiets huren, of ze willen kano varen, of een bootje, een sloepje huren, wat dan ook. Ik wil dat wel weer op onze website vinden. Ik kan het al op Koudem.nl vinden. En op die manier kunnen gasten hun tar hier op wat ze hier komen. Ja, precies. En hoe doen we dat dan als je hier op het Frieslandplein staat? Hoe? Op het Frieslandplein daar hangt inderdaad een informatiebord. Dus dat is inderdaad van het VVV dat volgens mij uit. Daar hangt een informatiebord en dan kun je dus alles hier waarom vinden. Is dat er nog meer op die Koudem.nl staat? Het recept van de dag zit er ook op. Ja, inderdaad. En volgens mij is het ook als kleren dat ik het zo misschien... Nou, dat is zo best kennen. Bij Rondouw, heren, bedankt dat je weer. Graag gedaan. En we gaan naar Jente. Ja, het ziet er hartstikke best uit. De snoekbaas wat opschept. Als het goed is. Zit dat goed, Gelge? Ja, nee, klopt helemaal. Hij is nou klaar, we moeten nou eten. Dus, hartstikke mooi. En wat zit er luidt er meer op in de pannen? Ja, ik heb even wat komkommer, koude komkommer heb ik even snijden. Een beetje zout, pieper, wat jettek en wat suiker. Even zoet zuur, even inwerken laten. Een stukje snoekbeers, gewoon even butter, bloem. En dan met de olie maar even bakken. En dan heb ik er nog wat sla bovenop en doe ik er een remouladesaus nog even bij. De koude bentjes? Ja, van Siets en Betsy van de tuin, hè. Helemaal goed. Ik zou zeggen, wij scheppen het op en Annemarije, dat het wordt. Ja, want zat je hem thuis van uw wend binnen, is hier weer de vraag van de dag.
Het thema gaat over gastvrijheid. En daarom de vraag van de dag ook. Wanneer viel jou dat jou welkom binnen in een dorp? Dus wanneer viel jou dat jou welkom binnen in een dorp? Stuur een mail naar difdd@kouden.nl of laat een berichtje achter op www.kouden.nl. Morgen alweer de allerlaatste uitsturing van Doch het voor die dorp in Kouden. Sjen dus. Bedankt. En morgen. Doeg. Open up and let the light come in. You had too much time in that dark hole. Come out and show your face. Pull yourself together and come out. So come on now, find your strength and hold on to that, 'cause you know you can. Don't let your weakness lead your life, 'cause you know you'll find your own way. Find your own way, oh, find your own way. Be proud of what you do, 'cause it comes right out of yourself. Just learn from your mistakes, but don't ever let your head hang down. So come on now, find your strength and hold on to that, 'cause you know